RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Duke, neem eens even mee. Wie ben de leden in deze prachtige band? Nou, ik ga het even vertellen. Ik hier naast me zit de bassist, Menno. Ja, shut Rex uit. Voor de meesten op camera, hè? Je kent het al je zit als Menno. Ja. Dat zit eruit als Riemer. Riemer. Die speelt gitaar. Ja. Jan, toetsen. Hey. Jan. Technobak en zang. En zo, oké, ja. En dan hebben we nog... Drummer. Ach, de drummer. Helemaal achter in het hoekje skeuren. Maar je zit er. Hartstikke goed, jongens. Duke, eerst even waarom naar vorig jaar. Vorig jaar had je Rex in. Toen had je een hele akoestische sessie die in. Dat weer heel wat was, hè? Ja, dat klopt. En nou lekker mijn band. Wat is nou het grootste verschil als nevens dat en dit? Nou, van een band krijg je volle meer energie zelf als zangeres zijnde. Dus ja, akoestisch is lieds mooi, luisteren. En een band is echt gewoon rocken, feest. Ja. Is dat ook iets wat Piet graag uitstralen wil? Ja, wist. Ja, zeker. Van de namen. Burning for your touch, I love you. Burning for your touch, I need you. Burning for your touch, oh baby love. I walked a million miles on the Milky Way just to get into your arms, oh baby love. You know I got to have your love, but now I found you. I don't ever want to lose you. Op Facebook is aan je zochtles nog een zanger. Ja, Bouke. Is het beschikbaar? Maar is dat invult? Want ik zorg volgens mij Dino meisjong. Ja, maar wat is de bedoeling nou nog met de band? Ja, we hebben... Ja, sorry. Ja, doe maar. Nou, oké. We willen nog toch wel graag een zanger erbij. Ja. Want ja, als hij een feesttent is... Jan kan natuurlijk wel heel goed jongen. Maar hij is ook maar zijn toetsen bezig. Het is een man, twee dingen tegelijk. Ja. Nou, die gaat hem goed houden, hè. Dat valt me niks tegen natuurlijk. Bedankt. Maar om het toch om te vullen, willen we wel graag een zanger erbij. Om toch meer opties, meer nummerskeuzes, meer stemmen. Ja, voor de presentatie op het podium, hè. Ja. Als er wat interactie haast maar ook hoor. En nog een man erbij, dat vind ik natuurlijk leuk. Hè? Ja, dat vind ik ook wel leuk. Ja. Maar in ieder geval via de site en Facebook had man natuurlijk denken van dit is wat, dan even contact opnemen in mijn kop. Ja.